Het is nu al een hele traditie dat de meikoningin met haar hofdames de meikermis opent. De eerste stop wordt smoutenbollen eten bij het kraam van Van Lingen. Warm, maar heel lekker. Bij de booster zijn er enkele fervente amateurs die rondgezwierd willen worden. Maar er zijn er toch ook enkele die hun plaats met graagte afstaan. Ook worden de meikoningin en haar prinsessen door menig voorkramer uitgenodigd om zijn attractie uit te proberen, wat de hoogheden met veel plezier doen. Het reuzenrad is en blijft een fantastische attractie. Boven heeft men een prachtig uitzicht over het Groene Genk. Ja, hey, de burger is natuurlijk nog wel, de burger is zwart. Tot slot van de kermiswandeling belandt men aan de autoscooters, waar de belleman het slachtoffer blijkt te zijn, tot hij zelfs zijn kippie erbij verliest. De kermis staat nog tot 6 mei.